Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Dat het voor de voormalige Open VLD anders moet, was al lange tijd duidelijk. De partij van voorzitter Frederik de Gucht wil de negatieve trend van de laatste jaren keren en doet dat nu met een opvallend nieuwe naam. Zeg niet langer Open VLD, maar anders. Is het oude wijn in nieuwe zakken of vindt de Vlaams-liberale partij zichzelf opnieuw uit? Liliana Casagrande en Adriaan Kartuivels, politieke journalisten bij het Belang van Limburg. We zullen misschien samen eerst naar dit fragmentje luisteren. Het moet anders. Het wordt anders. En wij dromen anders. Wij durven anders. Wij doen anders. Wij zijn anders. Ja, dat is natuurlijk het nieuws. We mogen niet langer Open VLD zeggen, maar anders. Ik ga hem de deur in huis vallen, Adriaan en Liliana. Wat vinden jullie van de nieuwe naam? Ja, heel vernieuwend of spannend klinkt het niet, maar wie weet kan het wel voor een nieuwe wind zorgen binnen de partij. En jij, Liliana, wat denk je ervan? Ik denk dat je er communicatief wel iets mee kan. Hè? Allee, er worden toch al tal van woordspelingen op gemaakt. Woensdag in de commissie Landbouw haalde Lydia Peters van Anders dus nogal fel uit naar minister Broens. En die zei meteen zoiets van, als dit de manier is waarop jullie anders oppositie voeren, dus dat soort woordspelingen gaan we nu wel heel vaak horen, denk ik. Nu, opvallend is alleszins dat het laatste nieuws een poll deed waar bijna 11.000 mensen aan meededen. Die gaven allemaal hun stem. En wat bleek daaruit? 91,6% vindt de naam niet goed. Naast de opvallende naamswijziging is het ook opmerkelijk dat het toch wel erg snel ging en wel wat onverwacht is gebeurd. Hè? Ja, die nieuwjaarsreceptie, dat was dus duidelijk dat die er was. Dat is elk jaar zo op die derde maandag van januari. Maar die naamsverandering was wel een verrassing. Al heb ik toch wel gehoord van een aantal mensen van Open VLD dat ze wel dit weekend wel wisten dat dat eraan kwam. Ja, want initieel kwamen er wat berichten uit waar dat uit bleek dat het een solo slim van Frederik de Gucht is, wat te kort door de bocht, maar dat idee leefde wel sterk. Hè? Ja, eerst was dus gezegd dat die naamsveranderingen gingen wel komen. Dat zou dan pas voor juni zijn. En nu ineens was hij er nu. Ja, en heeft het ook wel redelijk eenzijdig beslist. Hè? Dus het is niet dat hij met heel veel mensen besproken heeft. Hij heeft wel een communicatiestrategie onder zijn hoede genomen om dat te bespreken, maar de parlementsleden of ze hebben niet meegestemd. Nee, maar hij heeft blijkbaar wel een mandaat gevraagd aan het partijbureau van mag ik daar zelf over beslissen? Mm-hmm. En die had hij wel gekregen. Ja, en dat het anders moet, ja, dat is al langer duidelijk, want de partij haalde in een peiling, september 2025 was die peiling, nog amper 5,7%. Waarom zit de partij ondertussen toch al heel wat jaren in die hoek waar dat de klappen vallen? Ja, die partij heeft natuurlijk wel heel lang bestuurd. Hè? En die partij staat eigenlijk voor minder belastingen. Ook nu het anders is, zijn de liberalen nog altijd voor minder belastingen, minder overheid enzovoort. Maar in al die jaren dat ze meebestuurd hebben, is er van die minder belastingen is daar niet veel mee gebeurd. En ook van minder overheid en zo is er ook niet veel gebeurd. Dus die zijn wat dat betreft eigenlijk wel hun geloofwaardigheid verloren. Ja, want ze staan er toch voor dat ze opkomen voor ondernemerschap en dergelijke, maar dat blijkt toch niet, hè? Nee, ja, dus die zijn, wel vaak wordt gezegd dat ze compleet kapot zijn geregeerd. Hè. Dus er zijn heel veel mensen die een beetje misnoegd zijn geweest, met een beetje als laatste druppel de regering waar De Croo en waar zij de premier ook leverde. Ja, en dat is Vivaldi, hè? Ja, er zijn heel veel mensen overgelopen naar andere partijen en vooral dan naar N-VA. Ze hebben daar meer dan 100.000 kiezers aan verloren. Dus bijna 1 op 6 van de stemmers zijn naar daar gegaan. Ja, en ze vinden dan meer hun gading bij de N-VA. Waar ligt dat dan aan? Ja, de Wever heeft altijd gezegd dat FOCA zijn baas is. Hè. Dus N-VA heeft zich wel heel fel toegespitst op dat ondernemen, op vergunningen, op dat soort dingen. Die partij is ook groter geworden. Misschien is de Wever ook een persoon die meer stemmen trekt of charismatischer is of interessanter is dan de kopstukken van Open VLD. Ja, en dat was tijdens de verkiezingsstrijd ook wel duidelijk dat De Croo toch wel een troebel campagnebeeld naar voren bracht, hè? Ja, De Croo die is premier geweest, maar die is daar echt, normaal gezien heb je zoiets als een kanseliersbonus of zoiets, die heeft hij dus niet gekregen. Naast de desastreuze verkiezingsresultaten van 2024 zijn er ondertussen ook al heel wat interne oorlogen geweest binnen de Open VLD, ondertussen anders, die ook wel zeer publiekelijk op straat zijn geweest. Dat heeft toen geen deugd gedaan, hè? Nee, en die bleven ook maar komen. Hè. Ik denk, dus de vorige voorzitter, Eva de Bleker, was daar ook zo'n beetje het symbool van. Zij was echt de schietpaal en er werd bijna elke dag stonden er in de pers
lekken van mensen binnen de partij die niet content waren, die haar echt afschoten. Ze was ook een beetje een overgangsfiguur eigenlijk. Hè. Ze kwam na de Croo en ze had een heel ondankbare job om daar de rangen te sluiten. En dat lukte ook duidelijk niet. En dan heeft is ze ook zelf afgetreden uiteindelijk. Ja, ze hebben dan wel naar de uitgang geduwd. Hè? Alleen, in het begin hebben ze heel hard geduwd en dan hebben ze gewacht tot ze dan zelf dan toch naar de uitgang ging, moet ik zeggen. Het probleem met Eva de Bleker was, ja, zoals bij alle voorzitters eigenlijk, hè, dus het zijn de leden die kiezen bij de VLD en er waren een aantal kandidaten en de leden hebben toen voor Eva de Bleker gekozen, ook omdat ze denk ik een beetje compassie met haar hadden. De Croo had haar echt wel aan de kant geschoven, die had haar gewoon bedankt, haar gewoon uit de regering gezet. En dan krijg je natuurlijk dat soort reacties. Hè. Ja, en dat viel dan natuurlijk op dat er steun van de leden was, maar niet van de kopstukken. Hè. Nee, de Gucht had natuurlijk wat meer geluk. Hij was de enige kandidaat. Dus intussen hadden ze wel begrepen dat dat misschien wel verstandiger was om niet met te veel kandidaten aan die leden te vragen wie dan voorzitter moet worden. Ja, en opvallend is dat de Bleker ook wel het mandaat had gekregen om zaken te veranderen binnen de partij, maar in tegenstelling tot de Gucht, die na 3 maanden van zijn aanstellen was voorzitter, die verandert gewoon de naam. De Bleker werd daar nog op teruggefloten. Ja, de Bleker die was dat ook ineens van plan en dan is die echt wel heel fel teruggefloten. Het was zo van eerst de inhoud en dan pas de naam. Het verhaal was zo van, je kan een partij niet om de haverklap gaan eruit vinden. Dus als we dat doen, dan moeten we dat heel grondig doen en heel goed voorbereiden en de verkiezingen zijn nog veraf enzovoort. Dat was toen het verhaal dat we hoorden. Het grote probleem daarbij ook was dat Eva de Bleker gewoon geen vertrouwen had. Nee, je kan ook geen grote veranderingen met een partij doen als iedereen constant al die ideeën afschiet en als iedereen daar constant in de pers mee zit te kooplopen dat ze daar niet mee eens zijn. Of, op een bepaald moment hebben ze wel intern afgesproken, er waren al die oorlogjes en al die lekken in kranten enzovoort. En op een bepaald moment hebben ze wel echt wel, dat merkten we dan ook wel heel goed afgesproken van, we gaan daarmee stoppen. Hè? We gaan de Bleker niet meer afvallen, dat gaan we niet meer doen. Hebben ze wel, op een bepaald moment hebben ze echt wel de rangen gesloten, dat was wel heel duidelijk. Ja, en die interne controle die er dan nog was bij de Bleker, die valt nu volledig weg bij de Gucht. Hoe moeten we dat eigenlijk zien? Waarom komt die naamsverandering er nu zo snel? Hij sprak in de tafel van Gert over, je kan daar allerhande colleges en werkgroepen en onderzoeken naar doen. Dat heeft geen zin. Waarom komt dat zo snel? Ik denk dat de algemene conclusie binnen die partij was dat die naam op was. Daar hingen bepaalde zwaarten aan van zo lang in de regering te zitten, van echt een zwaar dieptepunt bij de verkiezingen. En dus wou iedereen wel van die naam af. Bij Eva de Bleker is dat nog niet gelukt. En uiteindelijk heeft Frede de Gucht gewoon de knoop doorgehakt. En ik denk dat iedereen daar heel blij mee is. Hij is een CEO, hè. Hij komt uit het bedrijfsleven. Hè. De dingen gaan vooruit. Hè. Dus hij is blijkbaar wel een man die van aanpakken weet. Hij heeft een aantal bedrijven, zelfs een café gehad. Dus ik denk dat hij gewoon heel praktisch aangelegd is. En hij heeft gevraagd, mag ik dat zelf beslissen? Dan heeft hij dat ook gewoon gedaan. Ja, en misschien ook in het licht van de kiesdrempel die akelig dichtbij aan het komen is voor de partij. Hè? Ja, het is een naamsverandering om een eigen bestaan te redden. Hè. Het is niet een naamsverandering in een heel positieve sfeer. Ze proberen nu wel die sfeer te keren, maar het is echt wel omdat ze vrezen voor hun bestaan. Hè. Ja, voor 1 keer was ook iedereen positief. Hè? Vroeger, als we naar de liberalen belden, dan was dat altijd, was er altijd heel veel kritiek achter de schermen. Nu was ineens iedereen heel positief. Ja, ze hebben wel echt wel begrepen dat ze alleen maar met een beetje positief te zijn zichzelf nog kunnen redden. Liliane en Adriaan, er was een opvallende passage tijdens de tafel van Gert. Dat was de tussenkomst van advocaat en strafpleiter Walter Dame. Die stelde zich zeer kritisch en toch ook wel openlijk de vraag van wat gaat men nu anders doen? Naast de nieuwe naam, wat is eigenlijk het inhoudelijke verhaal dat we nu horen? Ja, daar ben ik ook nog op aan het wachten. Ik heb niet veel. Ik weet het eigenlijk niet. Ik zie geen grote breuk met het verleden. Het gaat over wat hebben ze zoiets verzonnen als ontvetten, ontplooien, ondernemen. Maar ja, dat zijn de dingen waar de liberalen altijd al voor gestaan hebben. Hè. Dat is hen tot nu toe eigenlijk in al die regeringen waar ze gezeten hebben niet echt goed gelukt. Dus ik denk dat het inhoudelijk niet zoveel veranderd is. Het zet zich ook heel weinig af van de huidige regering, denk ik. Minder regels voor ondernemingen, het ontvetten van de staat, dat is waar N-VA bijvoorbeeld momenteel keihard op inzet. Dus blijft maar de vraag of ze hier wel opeens mee gaan uitspringen en kiezers gaan ook kunnen overtuigen. Ja, een beetje oude wijn in nieuwe zakken, dat toch gevoel. Wel. En het was ook Gert tijdens de uitzending die zeer scherp vroeg van, betekent dat ook dat we afscheid gaan nemen van een aantal kopstukken binnen de partij? De Gucht antwoordde daar tot 3-4 keer toe niet op.
Nee, maar dat zou ik als ik hem was ook niet gedaan hebben. Kijk naar vooruit. Hè. Dat was ook een nieuwe partij enzovoort. Dat was zelfs een beweging in het begin. Dat woord heb ik nu al eventjes niet meer gehoord. En uiteindelijk, ja, als het aankomt op ministers aanduiden, zijn het wel vaak ook bij vooruit een aantal mensen die we nog van vroeger kenden. Hè. Ja, Frank van den Broeke is er eentje van natuurlijk. Frank van den Broeke kennen we van vroeger. Gené kennen we van vroeger. Hans Bonte nu deze week kennen we ook van vroeger. Intussen zijn er een aantal ideeën gelanceerd door de Gucht. Wat weten we daar eigenlijk echt over die inhoudelijke voorstellen? Niet zoveel eigenlijk, opnieuw. Ze stellen bijvoorbeeld zo'n fiscale tabula rasa voor, dus om from scratch opnieuw te beginnen. Maar ook dat is iets wat eigenlijk al wel veel partijen hebben aangehaald. Ook Vincent van Petegem, minister van Financiën in de vorige regering, heeft dat geprobeerd en dat is er niet doorgekomen. En toen Open VLD de premier leverde. En dat gaat dan specifiek over die belastingsbrief, dat men de codes wilt gaan vereenvoudigen. Ja, het hele fiscaal systeem, dat mag wel eenvoudiger. Hè. En Van Petegem heeft dan de vorige regering daar een aanzet toe gegeven en dat was wel een heel interessant plan, maar de Croo heeft dat toen afgeschoten. Ja. En dan is er ook nog zoiets als de Einstein-rekening, dat heb ik ook horen waaien. Ik heb begrepen dat dat een soort van risicovol beleggen is, waar je met een minimale bedrag ineens als miljonair eindigt op je 65ste. Ja, oké, als dat zo is, dan wil ik dat meteen doen. Ja, want het ging erover als je vanaf je geboorte €100 per maand zou investeren via een effectrekening, dat je tegen de pensioenleeftijd 1,4, 1,5 miljoen euro zou hebben. De bedragen verschillen wat naar gelang dat je meteen invoeren. Maar voor de rest weten we eigenlijk niet veel meer. Dit zijn de inhoudelijke voorstellen die op dit moment gelanceerd zijn. Hè? Misschien nog een kort ander ding is dat zo privacy zijn ze duidelijk aan het inzetten. Het parlementslid Vincent van Quickenborne die daar gefilibusterd heeft tegen een voorstel wat zij hebben omgedoopt tot money control. En daarbij zetten ze ook dus heel duidelijk in dat vadertje staat en VA daarin zou mengen. Ja, op zoek naar een smoel, zo lijkt het dan. Voilà, exact. Ja. Ja, en die smoel hebben ze dan wel, ze hebben toen wel heel veel persaandacht gekregen, hè, omdat het, dat filibuster, dat ging maar door. En Steven van de Put, die dan voorzitter was van die commissie, die was op een bepaald moment ook wel beu. Ja. Nu, de grote vraag is, gaat dit voldoende zijn om te breken met het verleden en misschien ook vooral om Georges-Louis Boucher van de MR uit Vlaanderen te houden? Ja, ik denk dat ze wel een beetje schrik van hebben, van die MR Vlaanderen. Ja, Boucher, die is ook wel charismatisch, hè? En dat is echt wel een vechter en mensen houden wel van dat type. Het is natuurlijk ook wel controversieel en ik neem aan dat Anders ook niet akkoord is met alles wat Boucher wil en zegt. Maar Boucher die heeft zijn partij wel een smoel gegeven. Hè. Je weet eigenlijk wel heel duidelijk waar hij voor staat. En nu begint hij ook zo wat in Vlaanderen wat aanhang te krijgen. Roland Duchâtelet, bekende ondernemer, is fan van Boucher of herkent zich in elk geval in die partij, terwijl Duchâtelet ooit nog voor de liberalen in de Senaat gezeten heeft. Ja, want er was een opvallend interview met Duchâtelet waar dat hij toch erg ontgoocheld was in de toenmalige Open VLD. Ja. Wat ook opvalt is dat zij met geen woord rappen over migratie. Dat is ook een duidelijke breuk met de MR. Hè? Ja, ik denk dat dat opnieuw een kritiek is die komt, dat ze nu wel uitpakken met die 3 O's, maar dat er bepaalde thema's zijn waar ze nog niet over spreken. En dus de echt inhoudelijke lijnen zijn niet duidelijk bij de liberalen momenteel. Opmerkelijk is dat dezelfde avond van de nieuwe naamslancering er ook een feestje was van Durf. Ja, dat moeten jullie even uitleggen. Durf is een politieke beweging, zoals ze zelf zeggen. Ze willen nog niet van een partij spreken. En de bezieler daarvan is vooral Vlaams parlementslid Maurits van der Einde. Is ook iemand die komt van Anders, die daar ook is opgestapt uit onvrede over de partijlijn die werd gezet. En ze varen duidelijk een meer rechtsliberale koers die ook MR momenteel bewandelt. Ja, op diezelfde avond was ook wel heel veel volk. Hè. Die hadden ook blijkbaar 500 gasten. En daar liepen dan, zag ik toch op een foto, ook mensen van de N-VA rond. Ja, en ze nodigden dan bijvoorbeeld de kabinetchef van Boucher uit. Dus ze flirten wel duidelijk met het idee om, als er ooit een MR Vlaanderen komt, die durfbeweging daarin op te laten gaan. Ja. En die Maurits van der Einde, die zit tot nu als onafhankelijke in het parlement. En dat geeft hem natuurlijk veel spreektijd. Hè. Allee, die anderen liberalen moeten onder elkaar afspreken wie mag tussenkomen. Maar hij mag dan wel vaak tussenkomen, dus die krijgt wel veel aandacht. Verhoudingsgewijs krijgt hij eigenlijk meer aandacht nu dan toen hij bij de liberalen zat. Ja, en dat versterkt eigenlijk ook wel het beeld dat het bijna 5-12 is voor Anders op de... Ja. Ze halen ook echt sterk uit met de echte liberalen, die zitten bij Durf, of dan misschien ooit bij MR Vlaanderen. Ik denk dat dat wel heel hard wringt, of die vrees hangt er wel bij Anders. Hè.
Adriaan en Liliana, naar aanleiding van het stuk dat jullie geschreven hebben jullie met heel wat liberale burgemeesters in Limburg gesproken. Wat is eigenlijk het geluid dat jullie hebben opgevangen? Heel positief. Voor een keer waren ze allemaal eigenlijk heel positief. Er zijn ook wel best veel mensen naar die nieuwjaarsreceptie geweest. Ik heb me laten vertellen dat Bruno Stegen, die in 18 jaar niet meer geweest was, zelfs daar was. En Lida Peters die vertelde mij dat het de eerste keer was sinds 2018 of 2019 dat er op een nieuwjaarsreceptie nog zo'n positieve vibe was. Ik heb met Steven Koenegracht gesproken en die was vooral blij dat de knoop doorgehakt was over de naamsverandering. En hij zei, we kunnen daar communicatief wel iets mee. We kunnen nu vanuit de oppositie zeggen dat onze voorstellen anders zijn. Mm-hmm. Ook lokaal kwam hetzelfde geluid van de burgemeesters of de schepen die we gebeld hebben. Die zeiden van, er was bijvoorbeeld in Lanaken heeft de burgemeester Marino Keulen gekozen voor teamburgemeester. Dus niet Open VLD te gebruiken bij de vorige verkiezingen, omdat die term zo beladen was. En dus ook daar zijn ze blij dat er een nieuwe naam is. Ja, en er was ook zo, Pascal Monet, die had dan 's morgens vroeg al op dinsdagochtend zijn naam op de website laten veranderen. In Tongeren-Borgloon is er al een partij die precies Tongeren-Borgloon anders heet. En die bij de vorige gemeenteraadsverkiezingen is opgekomen. Ja, dat is natuurlijk wat moeilijker. Dat is wat moeilijker. Dus Jo Feitons heeft dat dan laten weten aan de kopstukken in Brussel. Ik weet niet hoe dat gaat aflopen. Kijk, dat gaan we nog opvolgen, hoe dat zich gaat ontwikkelen. Nu, jullie spraken ook met Peter van Aalst. Dat is een professor politieke communicatie aan de Universiteit van Antwerpen. Hij nuanceerde het effect van zo'n nieuwe naam wel wat, hè? Hij zegt vooral dat die naamsverandering, dat we die niet mogen overschatten. Veel belangrijker voor hem is eigenlijk of er inhoudelijk ook een verhaal volgt. Die naamsverandering kan wel voor een nieuwe wending zorgen, een frisse wind of zo, maar daar moet er ook wel een verhaal achter volgen, wat dan overal weer klinkt, in de pers, in het parlement. Ja, veel hangt natuurlijk ook af hoe dat de huidige regering het ervan af zal brengen, hè? Ja, dus inderdaad, die naam anders, dat is eigenlijk, vindt hij een goede naam voor een oppositiepartij, hè, want dan kan je elke keer opnieuw zeggen, wij gaan het anders doen. Maar als de regering De Wever het er heel goed van afbrengt en er zijn verkiezingen, dan willen misschien mensen vooral gewoon wel nog eens die regering hebben. En dan is die naam anders misschien een beetje ongelukkiger gekozen. Ja, dan wordt het misschien beter hetzelfde. Wie weet. Hoe lang kan je anders blijven heten? Hè? Dat is een naam ik denk niet dat je daar 10 jaar mee verder kan. Hè? Ja, want dat was ook wel opvallend. Hè? Professor Van Aalst zegt dat zo niet veelzeggende namen op dit moment erg hip zijn. Denk maar aan Vooruit. Het woord sociaal komt er niet meer in voor. Bij Anders ook. Liberaal, het woord wordt niet meer gebruikt. Hè? Maar Vooruit heeft nog altijd toch wel zoiets van, we zijn progressief. En misschien ook door de zaal in Gent en zo, dat toch ergens toch iets was wat in ons collectief geheugen zit, dat we dan toch ergens associëren met socialisten. Maar anders, dat kan ook anders gaan leven. Hè. Agalef was ook anders gaan leven. Dus in lokaal zijn er heel wat partijen die zichzelf anders noemen. Dus dat is toch iets holler, vind ik, dan Vooruit. Ja, er zijn weinig partijen die niet claimen het anders te doen. Hè. Zelfs in de N-VA is de slogan de kracht van verandering. Ook bij de socialisten was het SPA, Socialistische Partij, anders. Dus het is ook logisch dat als je politiek voert, dat je dingen in gang wilt zetten, dat je dingen wilt veranderen en het dus ook anders doen. In die zin kan het wel gezien worden als een beetje een holle naam. Maar anderzijds, ook heel veel politieke partijen hebben holle namen. Het is niet dat zij de enige zijn nu. We gaan er gewoon aan wennen. Hè. Ik denk dat we over 6 maanden hebben daar misschien, dan denken we gewoon van oké, dat is gewoon een naam. Ja, en dan zal er misschien ook inhoudelijk wat meer zijn. Tot slot, de naamswijziging, het slagen ervan, hoe gaan we dat kunnen beoordelen? Bij de volgende verkiezingen, denk ik. Hè. Bij deze verkiezingen hebben de liberalen echt moeten vechten om bijvoorbeeld nog 1 zetel over te houden in de Kamer. Bij de vorige verkiezingen hebben ze dan nipt de tweede zetel verloren. Maar nu was het echt van, we moeten echt wel alles doen om die 1 zetel te halen. Dat is nu gelukt. Ja, en volgende keer zal dat denk ik dezelfde strijd worden. Hè. Ook Vlaams hadden ze in Limburg ook maar één zetel. Dat is echt wel heel weinig. Elke verkiezingen daalt een stemmenaantal. En dus in 2019 in Limburg halen ze nog 12%, iets meer. En dan bij de laatste verkiezingen in 2024 hadden ze nog maar 7,11% van de stemmen. Dus dan wordt het heel nipt om nog überhaupt in het parlement te geraken eigenlijk. Liliana en Adriaan, hartelijk dank voor jullie duiding. Ik onthoud vooral dat het dringend anders moet voor de voormalige Open VLD. Willen ze terug richting dubbele verkiezingscijfers gaan. Hoe dan ook verbindt Frederik de Gucht zijn toekomst aan deze opvallende koerswijziging. En hoe anders eruit zal zien, dat is voorlopig de grote vraag. Jullie blijven het voor ons verder opvolgen. Wil je thuis op de hoogte blijven van dit en ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De
credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws app.